In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Een goede dag en welkom bij het Extra Journaal in het Nederlands van 17 oktober. Ik ben Maurilio Nobrega en dit zijn de nieuwsberichten voor vandaag. Te beginnen met Giro Settlement Holding. Het is de organisatie gelukt een groot deel van de 170 miljoen die aan Nederland terugbetaald moet worden, terug te verdienen. De directie van Giro Settlement Holding heeft berekend dat binnen 10 tot 15 jaar de volledige som van 170 miljoen gulden aan Nederland kan worden terugbetaald. Het is daarom vermeldenswaardig dat Giro Settlement Holding in de eerste 2 jaar van haar operaties bijna 100 miljoen van de 170 miljoen aan Nederland heeft terugbetaald, zoals bleek uit een interview met de 2 statutaire directeuren, de heer Thomas Domhoff en Camille Bakhuis. December 2020 was een moeilijke periode voor veel klanten van Girobank, aangezien door de ontstane problemen het nodig werd om alle bankrekeningen te bevriezen, waardoor klanten geen contant geld konden opnemen of transacties konden doen. Giro Settlement Holding werd juist vanwege dit probleem opgericht en was iets nieuws in haar soort. De gehele entiteit moest worden ontworpen volgens de situatie op Curaçao. Volgens de directeuren zijn er op dit moment nog steeds 8 miljoen op de rekeningen van de bank die behoren tot klanten die hun geld nog niet hebben opgenomen. Het is nog steeds mogelijk voor individuele klanten om hun geld op te nemen. Maar dit is een probleem dat Girobank moet aanpakken, namelijk het vinden van mensen die nog geld hebben gestort, omdat er een moment komt waarop het saldo 0 moet worden. Als er nog steeds geld is dat bij Girobank is achtergebleven, wordt het beheerd door de centrale bank en is het onzeker wat er met dat geld gaat gebeuren. Vakbond APVO houdt binnenkort een bijzondere vergadering en vraagt daarom aandacht van haar leden. Vakbond APVO bereidt zich voor een nieuwe wijziging voor haar statuten en huisreglement. Dit gebeurt in het kader van ontwikkelingen waarbij de vakbond rekening moet houden met bijvoorbeeld rechterlijke uitspraken. Als gevolg daarvan moeten de noodzakelijke aanpassingen worden gedaan. De exacte inhoud van de wijzigingen in de statuten is nog niet bekend. Tijdens een bestuursvergadering is besloten een buitengewoon congres bijeen te roepen en deze gaat plaatsvinden op 30 november. Tijdens dit congres moet een besluit worden genomen over de wijzigingen in de statuten. Ook heeft het bestuur besloten om de volgende dag, namelijk 1 december, een vergadering van de Algemene Raad bijeen te roepen. Tijdens deze vergadering zullen de noodzakelijke aanpassingen worden gedaan in het kasreglement overeenkomstig de wijzigingen in de statuten. En de regering van Curaçao heeft een akkoord gekregen van het ministerie van Financiën om 500.000 gulden te besteden aan kerstverlichting in Punda. De regering van Curaçao is dus akkoord gegaan om 500.000 gulden beschikbaar te stellen samen met Aqualectra voor het verlichten van ons stadscentrum tijdens de eindejaarsperiode. Dat meldt VVRP-minister Charles Cooper. In een brief van 5 oktober heeft hij om financiële steun gevraagd voor het Fiesta de Luz, het kerstlichtfeest van Aqualectra. Tijdens deze periode wordt het stadscentrum verlicht voor een feestelijke sfeer. Dit geeft ook de winkeliers in Punda de kans om meer inkomsten te genereren. Bovendien draagt het bij aan het familiegevoel en herinnert het aan ons nation building, aldus Cooper. De PNP is het echter niet helemaal eens met deze beslissing en vraagt om dit terug te draaien. De PNP vindt, of althans de heer Gerard van PNP vindt, dat het geld beter besteed kan worden aan arme gezinnen die bijvoorbeeld geen elektriciteit hebben en geen water hebben. En prinses Beatrix is binnenkort op bezoek op Curaçao, namelijk al in november. Hare Majesteit Prinses Beatrix van Nederland bezoekt Curaçao en Aruba van dinsdag 7 tot en met vrijdag 10 november. Het bezoek staat in het teken van de Dutch Caribbean Nature Alliance. Ook zal zij aanwezig zijn bij enkele sociale initiatieven in onze gemeenschap. Beatrix is beschermvrouw van de organisatie. De reden voor dit bezoek is ook om aandacht te schenken aan het Dutch Caribbean Nature Alliance congres over natuurlijke oplossingen om het ecologische systeem van de Nederlandse Caribische eilanden te herstellen. Het programma begint op dinsdagochtend 7 november bij Landhuis Savonnet om vervolgens op woensdagochtend 8 november een bezoek te brengen aan Stichting Serie Otrabanda. Op donderdag 9 november vervolgt het bezoek naar Aruba en eindigt dat op vrijdag 10 november. En het brandweerkorps Curaçao heeft een nieuwe commandant.
In het kader van de vacatures voor kritische functies 2022 die het ministerie van Justitie recentelijk heeft uitgegeven, heeft minister van Justitie Shelton Hato tijdens de ministerraad een nieuwe commandant voorgesteld om het brandweerkorps te leiden dat op 16 oktober is gestart. De heer Jair Tromp is benoemd tot ambtenaar in de functie van commandant voor het brandweerkorps Curaçao na een succesvol sollicitatieproces waarin hij uitblonk. De heer Tromp heeft in het verleden gediend als algemeen commandant van brandweerkorpsen op de BES-eilanden. Als nieuwe commandant zal de heer Tromp onder andere verantwoordelijk zijn voor de implementatie van het zogenaamde brandweerverstevigingsplan. En hiermee gaan we even naar de reclame. Dadelijk zijn we terug met nog meer nieuws. Censo ta 100% anónimo. Ni CBS, ni e encuesta docu ta visitabu, no que sa direito de família em particular. Mas bien, nanta interessa pa colectar informação de totalidade. Pa criar vista correcto e exacto de Corsou su hogar nan e habitante nan. Pa instância na Corsou, hanya bom data, cu qual nan por tomar decisão informada. Para nosso país por planificar e desenvolver melhor. Por exemplo, quanto gente empregada e desempregada tem? Den qual barrio? Quanto gas mister de corrente? E quanto tem painel solar? Ora acaba de coletar dados e suma de cifra total, tá desassi de tur informação individual. Família cooperar sa cu censo 23 tapahanha vista total e anônimo. PCI é família aqui tá cooperar. Abo dambe? Panosa com nos ta. En we gaan verder met het extra journaal van 17 oktober. We gaan verder met een geval van vuilnisverbranding dat bijna uit de hand is gelopen. Iets waar heel veel mensen hier op het eiland last van hebben. Gisteren moest de eigenaar van een woning in de Cilanterostraat naar buiten vluchten toen zijn huis in brand vloog door de verbranding van tuinafval. Het vuur verspreidde zich snel en werd enorm groot, waardoor een groot deel van de andere spullen die in de tuin stonden ook in brand vlogen. De brandweer was er snel bij om het vuur te blussen, maar dit bleek moeilijk vanwege een zwerm bijen die in de tuin van het huis zat en de brandweerlieden aanviel erg moeilijk. Maar na enige manoeuvres slaagden ze erin de bijenzwerm met water te beheersen en zo de brand te blussen en te voorkomen dat deze zich verder zou verspreiden en meer schade aanrichten. Vandaag is het de internationale dag tegen mensenhandel en het Openbaar Ministerie staat hierbij stil. Vandaag 18 oktober is het de dag tegen mensenhandel. Daarom staat het Openbaar Ministerie vandaag stil bij deze kwestie. Mensenhandel is het uitbuiten van anderen of het verwijderen van organen om winst te maken. Dit is in strijd met de wet geregeld in artikel 2, lid 239 van het Wetboek van Strafrecht. Er zijn verschillende vormen van mensenhandel, zoals gedwongen arbeid, seksuele uitbuiting, gedwongen bedelen of iemand dwingen tot het plegen van criminele daden. Mensenhandel omvat verschillende aspecten zoals werving, transport, overdracht, huisvesting van een persoon onder dwang, geweld, bedreiging of andere vormen van misbruik. Het kan ook gebeuren door afpersing of misbruik van de kwetsbare positie van een persoon. Als je tekenen herkent of vermoedt dat iemand slachtoffer is van mensenhandel, dan moet je dit melden. In geval van nood bel dan de politie op 911 of bel 108, de anonieme politiehulplijn. Voor hulp aan het slachtoffer kun je bellen naar 679-7575. Ik herhaal 679-7575, het piketnummer van de uitvoeringsorganisatie Justitiële Zorg. En Venezuela heeft bijna 2 ton aan groente en fruit in de richting van Curaçao geëxporteerd. Venezuela heeft in de afgelopen 5 maanden 1800 ton goederen naar Curaçao geëxporteerd. Dit volgens de vicevoorzitter van de Kamer van Koophandel van Coro in de staat Falcón, Juan Guatopo. In geld uitgedrukt komt dit neer op 2,2 miljoen Amerikaanse dollar, aldus Guatopo. Zoals bekend hebben het Koninkrijk der Nederlanden, Curaçao en Venezuela in mei van dit jaar eindelijk overeenstemming bereikt om de grens met Venezuela weer te openen. In de eerste maanden van 2019 had Venezuela onder leiding van president Maduro besloten de grens met Curaçao te sluiten, waarbij werd aangegeven dat er smokkel van goud uit Venezuela zou plaatsvinden via Curaçao en Aruba. En tot slot een oproep aan u om mee te helpen bij het zoeken naar een hond. De hond op deze foto is weggelopen in het Steenrijk gebied.
Zijn eigenaar vraagt iedereen die hem heeft gezien of weet waar hij is om contact op te nemen met Renata Koffie op 520-6269. Ik herhaal, 520-6269. Het is een kleine hond die zeer geliefd is bij zijn eigenaren. En met deze oproep zijn we aan het einde gekomen van het Extra Journaal voor vandaag. Ik wens je een fijne dag toe en morgen zijn we terug met nog meer nieuws. Een fijne dag.